Hey, en wat leuk dat je kijkt naar een gloednieuwe video. Mijn naam is Iver de Groot en ik heb voor degenen die mij volgen al in geen 100 jaar een Q&A gedaan. En zo start ik eigenlijk elke Q&A. Dus we kunnen wel stellen dat Q&A's dingen zijn die ik niet vaak doe. Maar vandaag wel, want ik heb gevraagd op Instagram of jullie vragen voor mij hadden. Maak je geen zorgen, ik zit echt exact 1,5 meter van de camera af, dus niemand loopt gevaar. Zoals heel erg veel mensen dit jaar heb ook ik echt een vertiefd klote jaar. Dit jaar ben ik meer verloren dan me lief is. Zelfs nog veel meer dan dat ik openbaar heb gedeeld. En dat heeft me allemaal veranderd. Of dat is me allemaal aan het veranderen. Misschien zoals je weet, als je me dit jaar hebt gevolgd, ben ik mijn moeder verloren in juni van dit jaar. Ja, dat eigenlijk. Dat is het ding. En daarbij is ook nog zoveel teringzooi gebeurd. You don't even wanna know. Maar hey, ik even voordat we de Q&A starten. Ik wil niet 2020 gaan lopen bestempelen als een verloren jaar of als een kutjaar. Want weet je, 2020 is zo'n bitch. Ik gun hem het niet. Ik gun hem niet de satisfaction. Dus I'm gonna turn this shit around. En ik ga hier de meest persoonlijke groei, grote teringtyfus van het jaar van maken. Dat ze hem leren. 2020. Wat gewoon een getal is. Wat nou niet echt, het is allemaal maar symbolisch. Het is nou niet dat we echt iemand de schuld kunnen geven van alles. Ach, kom op maar. Zo nerveus vraagt, ben je volgend jaar aanwezig bij de Dutch YouTube Gathering 2021? Ik heb een uitnodiging gehad van de Dutch YouTube Gathering dat ik mocht komen. Ik hoefde alleen maar te reageren op een WhatsAppje. Alleen, dat was een beetje midden in een moment dat ik daar zo geen zin in had, dat ik dat sms'je heb verwijderd. WhatsAppje heb verwijderd. Maar ik wil in principe gewoon wel komen. Dus ik moet nog denk ik even een mail sturen of zo. Maar dat is wel de planning. Als het allemaal te veel gedoe wordt met dat coronagezeik, dan weet ik het niet. Want Kuipers Hester vraagt aan mijn favoriete karakter uit de Harry Potter reeks. Die vraag heb ik al vaker beantwoord en dat is Dat is Gilderoy Lockhart van de tweede film. Hij zou ook in 6 moeten voorkomen, doet hij niet. Want het is een flamboyante, zelf ingenomen man. En hey, ik ben er zo tegen, maar toch is mijn favoriete karakter. Tobias vraagt een wat diepere vraag. Wat trouwens bij mij tegenwoordig gewoon de standaardvragen zijn geworden. Ben je momenteel gelukkig? Zijn er dingen die je wilt verbeteren aan jezelf? Ondanks wat er allemaal dit jaar is gebeurd, ben ik nog steeds een gelukkig persoon. En hier wordt het een beetje glad ijs, want het ligt echt heel sterk aan wat jouw definitie van geluk is. Want ben ik een continu vrolijk en blij persoon? Nee, dat is niemand. That's not realistic. Kijk, geluk is een beetje zoals het klimaat. Dat verander je niet zomaar. Ik bedoel, in Nederland hebben we zeeklimaat. En dat blijft ook nog wel even een zeeklimaat. Ondanks dat er af en toe hele warme, zonnige dagen zijn. En af en toe keiharde stormen. Ik heb hele donkere dagen gehad. Maar laten we zeggen dat het gewoon een jaar is met een heel afwisselend weer. Oh ja, en Tobias vroeg ook nog, zijn er dingen die je wilt verbeteren aan jezelf? Er zijn absoluut dingen die ik aan van alles wil verbeteren. Maar dat betekent niet dat ik mezelf nu minder zou vinden, omdat ze nog niet op het punt zijn dat ik wil. Ik heb een hele goede opvoeding gehad, waarin ik heb geleerd dat wat me niet zint, dat ik dat kan aanpassen. En dat doe ik al een groot deel van mijn leven. Dus als er dingen zijn in mijn leven die ik nog niet aan het aanpakken ben, dan zijn ze voor dit moment nog niet belangrijk genoeg. Anders was ik ermee bezig. Het leven is nogal vloeibaar, heb ik gemerkt aan dit jaar. Je moet ook niet zoveel plannen in je leven, want het loopt altijd anders. Altijd. Kevin Dooms vraagt, mis je Kevin niet ontzettend? Ja, dat is leuk dat je erover begint. Natuurlijk mis ik Kevin enorm. Maar gelukkig ga ik morgen naar hem toe. Kevin, dat is mijn neefje. Eigenlijk een soort van mijn broertje. Ik ken hem al mijn hele leven, want hij werd geboren toen ik 3 of 4 was. En ik ben dan wel zijn oom. Maar goed, hij is er al mijn hele leven. En ik zie hem ook niet vaak. Hij is net zoals mijn broers, is hij schipper. En toevallig ga ik dus morgen naar hem toe. Ga ik een stukje met hem meevaren. Dus uiteraard mis ik hem. Aradahana. Ik hoop dat ik daar iets van goed had. Die vraagt aan mij, sta je open voor een relatie? Moeilijke vraag. Nou, niet een moeilijke vraag. Ik vind het een wat vind ik er eigenlijk van? Ik ben niet bezig met relaties. En dan bedoel ik relaties in de romantische sfeer. In de traditionele hoi hoi. We gaan daten. We gaan awkward doen. En we gaan dan ineens heel erg spontaan doen. Of we elkaar gelukkig maken. Want zo werkt dat. We gaan heel klef doen. En we gaan helemaal op social media spammen. Dat we echt wel gelukkig met elkaar zijn. Hallo. Het zou toch echt verschrikkelijk zijn als mijn omgeving denkt dat ik niet gelukkig ben met die persoon. Want de omgeving is zo met mij bezig. Kijk, relaties simpelweg. Familierelaties, vriendenrelaties. Natuurlijk ben ik bezig met hoe ik met andere mensen omga en met mijn sociale kring. Maar niet in de traditionele romantische vorm. Ik
heb daar geen behoefte aan. Ik zie daar de toegevoegde waarde niet van in. De vraag zelf is, sta ik open voor een relatie? Nee, maar ik sta ook niet dicht voor een relatie. De is er gewoon niet eens. L. Dilven. Die vraagt aan mij, heb je tips voor iemand die wilt beginnen met muziek produceren? Ja, zeker, ik heb de beste tip ever. Als je deze tip opvolgt, dan bereik je alles. Mijn tip voor beginnende muziekproducenten of mensen in muziek of mensen eigenlijk in het leven is begin. Begin gewoon. Er is geen lijstje wat je kan afwerken. Er is niet één magische tip van als ik dit en dit en dit doe. Het is gewoon een kwestie van doen. Niet te veel nadenken. Niet nadenken, wil ik dit maken? Want als je die vraag stelt, ja dan wil je het, want het is al in je opgekomen. Als muzikant of als artiest of als mens breng jij iets op de tafel wat er juist nog niet is. Dus je kan ook nog niet peilen of wat jij in je hoofd of anderen dat leuk vinden. En daar gaat het ook niet eens om. Het gaat erom of jij leuk vindt wat jij maakt. Dat is het allerbelangrijkste. Want als je het niet leuk vindt wat je maakt, hou je het niet vol. Geloof me, dat lukt je niet. Je moet maken wat je leuk vindt en je moet gewoon beginnen. Je moet niet bezig zijn met wat anderen ervan zouden kunnen denken. Neem alleen adviezen aan en feedback van mensen die hebben bereikt of die kunnen wat jij wilt kunnen. Ik bedoel, niemand vraagt hartoperatie tips aan een slager. Verschuil je niet achter perfectionisme. Perfectionisme is niet een of andere fancy trait van kijk mij perfectionistisch zijn. Mensen noemen mij wel eens perfectionistisch en dan zeg ik nee hoor. Want dan zit ik bijvoorbeeld te editen en dan zien ze hoe precies ik dingetjes aan het doen ben. Dan zeggen ze, je bent perfectionistisch. En dan denk ik, nee, dit is gewoon hoe je het hoort te doen. Perfectionisme is een trap. Perfectionisme is een veredeld woord voor onzekerheid. Mensen die zeggen, het is nog niet af en het is nog niet perfect. Weet je, perfectie bestaat niet. Je bent daar niet bezig met hoe perfect je het wil hebben. Je bent gewoon bang dat anderen ervan vinden. Bovendien, perfectioneren in de zin van het woord betekent, je kan alleen iets perfectioneren als het af is. Dan komt het perfectioneergedeelte. Dus je kan niet zeggen, het is nog niet af, want ik ben een perfectionist. Dus gewoon doen, niet nadenken en faal. Wees niet bang om te falen, dat is heel belangrijk. Je leert alleen maar van dingen die je faalt. Als je namelijk iets doet, heel goed, zonder enige fout, heb je helemaal niks geleerd. Sanne VDB 157, die vraagt aan mij, waar woon je op het moment? Zo, lekker privé. Nou, ik ga je niet mijn adres geven, sorry. Maar ik ben weer terug verhuisd naar Terneuzen. Na het overlijden van mijn moeder had ik een enorm gevoel naar een thuis. En ik wist dat dat thuis er niet meer zou zijn, want thuis is niet per se een plek, maar het is wel bij mijn moeder. En die is er niet meer, dus in die hele periode ben ik bij familie geweest hier in Terneuzen. En dan merkte ik toch wel dat ik hier, ik wil niet zeggen thuis hoort, want het had ook oké geweest als heel mijn familie gewoon in Rotterdam had gewoond of zo. Maar goed, ik vind mijn familie en het samen zijn met familie vind ik belangrijker dan snel op Amsterdam of Utrecht Centraal te kunnen staan. Tegelijk heb ik geen spijt van dat ik naar de Randstad ben gegaan 3 à 4 jaar geleden. Dat heb ik moeten doen, want anders had ik niet geweten dat ik hier thuis hoorde. Doet me denken aan het liedje Husavik van het Songfestival. En dan bedoel ik de film over het Songfestival. Twister 12 vraagt aan mij, wanneer komt er weer een vlog? Nou, ik heb dus het afgelopen half jaar alleen maar gezongen en gejankt. Ik weet niet, maar ik zit nu zo tegen de camera te praten. Ik weet niet, misschien binnenkort weer. Ik weet niet alleen niet over wat, maar dat is misschien het ding met vlogs. Als het weekvlogs zijn of maandvlogs, doesn't fucking matter. Het hoeft niet ergens over te gaan. Wie weet moet ik maar mijn eigen advies opvolgen en gewoon beginnen en iets doen. Stefan die vraagt, hey Ivar, wat doe je naast YouTube om geld te verdienen en vind je dat ook leuk? Nou, Stefan snapt het in ieder geval wel, dat het, wat je ook doet in je leven, dat het leuk moet zijn. Ik ben werkzaam. Ja, hoe moet ik dat nou zeggen? Ik doe achter de schermen dit wordt heel zakelijk nu. Ik doe achter de schermen in YouTube-land voor andere YouTubers audiovisuele productie. Jeffrey die vraagt aan mij, wat is jouw mening over drugs? Ik vind vrijheid het grootste goed. En als iemand bepaalde planten of pillen wil gebruiken, dan moet hij vrij zijn om dat te kunnen doen. Veilig. En om het veilig te laten zijn, is educatie belangrijk en is productie ervan belangrijk. En in vele gevallen is dan de legalisatie ook belangrijk. Alcohol is ook drugs en is legaal. En in principe cafeïne, waar ik echt zwaar op tegen ben. Vroeger deden ze cocaïne in alles, toen werd dat verboden. En het beste alternatief voor cocaïne was suiker. En nu zit dat in alles. Mensen moeten zelf verantwoordelijk zijn voor wat ze doen. Maar er zijn ook heel veel planten en substanties op deze wereld die de mensheid best wel eens verder zou kunnen brengen. En die vooral mensen hun brein verder zouden kunnen helpen. En mensen zouden vrij moeten kunnen zijn om dat te doen. Live and let live. Ik wil jullie bedanken voor het bekijken van deze video. Doe een duimpje omhoog als je hem leuk vond. Of een duimpje omlaag als je hem niet leuk vond. Maar ja, dan kan je net zo goed zelf iets gaan doen met je leven. Iets maken of zo. Ik zou je niet afkraken. Ik zou je alleen maar aanmoedigen. En laat hieronder even een reactie achter die een toegevoegde waarde heeft aan al onze levens. En die een beetje op deze video inhaakt. En dan zie ik jullie hopelijk snel weer terug bij een nieuwe video. Doei!